Goedenavond, je kijkt naar Zeeland Nu van deze zondag 16 februari... met een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Dit weekend vond de jaarlijkse mollentelling weer plaats. En er zijn al wat meer molshopen gesignaleerd dan de afgelopen jaren. En degene die me daar alles over kan vertellen is boswachter Alex Wieland. Nou, je ziet dat er toch flinke hopen zijn voor zo'n heel klein diertje om zoveel grond naar boven te werken. Moet je toch veel kracht hebben. Het doel van de telling is kijken of de mol aanwezig is. En dan kun je het beste doen door te zoeken naar die molshopen. Maar het is niet zo, als je heel veel molshopen hebt, dat er ook gelijk heel veel mollen zijn. Dus één mol kan heel veel molshopen maken. Hoe zit het nou met die populatie nou eigenlijk van die mol? Het gaat op zich nog wel goed met de mol. Je treft hem nog in heel Zeeland aan. Alleen het vermoeden is dat het aantal mollen toch wel aan het afnemen is. Ik denk dat het op zich nu wel op veel plekken nog heel goed is voor de mol. Maar we moeten goed opletten als we bijvoorbeeld een weg aanleggen. Dat we belangrijke leefgebieden niet doorsnijden. Of dat we hem kunnen helpen met bijvoorbeeld het aanleggen van geschikte alternatieve biotoopjes. Ze laten zich vandaag niet echt zien, maar toch zitten er hier in de Oosterschelde echt bruinvissen. Die je vanaf vandaag op Internationale Walvisdag symbolisch kunt adopteren. We hebben 8 dieren uitgekozen samen met ons Foto-ID-team. En dit zijn echte dieren die bestaan en die hier dus rondzwemmen, die wij al jaren volgen. En dat doen we dus om betere beschermingsmaatregelen te kunnen ontwikkelen. Want het gaat niet goed met de bruinvis. De Oosterschelde is geen paradijs. Het is best wel lastig voor deze dieren om te overleven. Ze hebben te kampen met voedseltekort. Dan heb je ook nog eens een keer bedreiging van het geluid, de recreatie, de boten. Dus daar heeft het niet makkelijk. Vanaf €5 per maand kun je een bruinvis adopteren. En er zijn al tientallen mensen die dit hebben gedaan. Het voelt voor mij goed, omdat je draagt je steentje bij aan de bruinvis, maar ook aan de onderzoeken eromheen. Ik vind het hele bijzondere dieren elke keer weer om te zien. Elke keer ben je weer enthousiast als je er eentje boven ziet komen. Het risico is wel dat als het zo doorgaat, er in de toekomst misschien helemaal geen bruinvis meer boven komt in de Oosterschelde. En dat willen ze met deze actie voorkomen. Ja, we moeten natuurlijk wel rekening houden en alles erop doen dat de bruinvis niet uitsterft hier in de Oosterschelde. Kip met rijst en verse groentes. Vrijwilligers leggen de laatste hand aan het avondeten. Welzijnsorganisatie AZ organiseert op verschillende plekken in Terneuzen de mogelijkheid om samen te eten. In de hal in Axel is vooral het sociale aspect van belang. Ik denk heel belangrijk. Vooral voor de mensen die alleen zijn. Wij zijn met z'n tweetjes, maar schoonmoeders is het bijvoorbeeld alleen. Dus wij gaan mee ter ondersteuning. 1 keer in de maand kunnen inwoners hier aanschuiven. Kosten per maaltijd €5. En er zijn eters die er letterlijk van opleven. Je bent alleen. Dus tijdens het eten heb je niemand om tegen te praten. En zeg ik ook maar, alleen is maar alleen. En hier zit je gezellig met z'n allen aan een tafel. Je leert andere mensen kennen. En dat is ook heel erg belangrijk. AZ werkt ook samen met restaurants net over de grens. Zo is het bijvoorbeeld mogelijk om samen te eten in Oost-Eeklo. Maar daar maken vooralsnog niet veel Zeeuwen gebruik van. Eindelijk was het ook voor ons een winters begin van de dag, want gisteravond en vannacht viel er op de meeste plaatsen wat sneeuw, vooral in Midden-Zeeland en in Zeeuws-Vlaanderen. Dit is in Kloetingen en dit is vanochtend vroeg in de buurt van Goes Noord. Maar de temperatuur kwam vanmiddag tot rond +3 graden en ook door de zon was het meeste van de sneeuw al een eind verdwenen. De wind maakte het ook koud en vannacht is er dan wel iets minder wind. Bij de minimumtemperatuur loopt het heen van -1 tot -3 en het is vrij helder. Dus morgen hebben we een koude start. De maximumtemperatuur is morgenmiddag 3 à 4 graden, bij windkracht 3 tot 4 uit het oosten. Dinsdag is ook een mooie dag met veel zon en een beetje hoge bewolking. Minima rond -2 en maximumtemperatuur rond +4 graden bij een matige zuidoostwind. Daarna draait de wind door naar zuidoost tot zuid en dan wordt het snel zachter. Donderdag komt het 's middags waarschijnlijk al boven de 10 graden. Vanaf vrijdag is er ook kans op wat regen. En tot zover voor het laatste Zeeuwse nieuws kan je natuurlijk altijd nog terecht op onze site en in de app. Voor nu nog een hele fijne avond. Graag tot morgen.